Wat een prachtige dag, joh. Het zinnen en nog eens een keer zinnen. En dan is het haast simmerwaar. En dat simmerwaar staat op het programma van Takkenwieken. En joh, het weer zelfs even blijft stil van de maan. Staat er gewoon Soedewien wat sterker worden. Wel, het waar, joen en vannacht. Joen en vannacht staat er gewoon meer en meer bewolking. Droeg waar, of het zo letter vannacht wezen, maar dat er een spatje ruim valt, maar dat stelt niet voor. Temperaturen, 6 of zo'n graden, de zuid-zuidwestenwind zwak of matig. Morgen een protte bewolking, maar ik denk dat die zin het op een soort plakken nog wel even redt. En verder, meest of heel dat droeg, of het met een spatje ruim wezen. Temperaturen 12, 13 graden. Verderop in het oosten, zuidoosten misschien nog 15 graden. Maar een koele dag. En de wind uit het westen en zuidwesten waait matig en vrij krachtig. Terug naar de joentijd droeg en dan op naar het waar van Snijn. De bevrijdingsdag. Een prachtige dag. Zinnen en warmte. Temperaturen 14, 15 graden in de kustgebieden, 16 en 18 graden op het Versloon verder op de provincie. Dus warmte. En het viel warmer gewoon omdat er net volle min steert. En de min die er steert is zwak of matig. Ja, en dan terug naar je Takkenwieken. Ik zei het al, de simmer komt eraan. Op Manje, Zinnen en 19 of 20 graden. Op Tieze gemiddeld zo'n 22 graden. Simmerwarmte. En op Waasje zo'n 16 17 graden. Dan is het minder warm, maar daarna wordt het weer warmer. En gaan we in het weekend op naar de simmertemperaturen. Wel, we met de maan, maar weer even in het Waasje.